De politie kwam de himplantage op het spoor troch anonieme tips. Die zie het in de jeddere donkelders onder een van de loodsen bij de pleats. Nou, ik schat van ruim 3.000 tot 4.000 plantjes. Best behoorlijk groot. Het is niet een kleine hennepkwekerij, dus ja, en we gaan nu onderzoek doen naar wat en wie erachter zitten. Dat is nog onbekend. Er is ook nog net die in onhouden. De eigenaar van de pleats zo neer te krijgen aan de plantage. Hij hier de loods verhiert. De kwekerij wie professioneel opzet. Ze laten gebruik maken van speciale CO2-kachels en dat zorgt voor een gevaarlijke situatie. Een hennepkwekerij is altijd gevaarlijk en helemaal in zo'n ruimte zoals deze. Je zit met CO2-gassen. Dus vandaar ook dat we de brandweer erbij gehad hebben om te kijken van hoe veilig is het in ieder geval voor ons om in te werken. En ja, die gassen zijn gevaarlijk, maar de brandweer heeft het zijn veilig gegeven zodat we veilig konden werken. De stroom die het broekt waard illegaal aantapen. Alle himplanten worden vernietigd.